De juiste bodem moest worden gelegd voor een overvol programma dit weekend. Tientallen bezoekers stonden gepland voor het boerengezelschap van de Kwante Kakatoe. Het Venlose enthousiasme rondom het gezelschap is groot. Door de hele gemeente wordt het gezelschap met open armen ontvangen. De liefde komt van alle kanten. Dat komt natuurlijk ook vanuit ons, uit ons gezelschap en van ons twee. Alsof het aansteekt in de ganse binnenstad. En overal waar we komen krijgen we de liefde keihard terug. Dus dat is een heerlijke wisselwerking. En met ze, als ze zelf veel plezier is, dan strolt ze dat ook uit. Ja, ben ik ook van u overtuigd. En dan pakt ze mensen ook en dan krijgt ze ook liefde terug. Hoewel ze allebei al van jongs af aan de vastelovend in Venlo vieren, waren ze alsnog verbaasd van het vele werk dat bij een boerenbroelof komt kijken. Als ze er eenmaal zelf in zit, denkt ze, holy moly, wat gaat hier gebeuren? En de duis zet gewoon, daar richt ze de begins ergens. En dat wordt groter en groter. En die hebben een idee en die hebben een idee. We hebben een prachtig gezelschap. Wat betekent het dan voor de Molukse gemeenschap dat je dit mag organiseren? Ja, heel bijzonder. Maar vergeet niet, hè, wij zien ook gewoon Venloneren. En los van dat wij Molukse roots hebben, we zien gewoon toe. Dus ja, vastelovend is gewoon ook van ons. Wie het gezelschap tegenkomt en goed oplet, merkt ook de nodige Molukse invloeden op. Naast eigen muziek en zelfs een Moluks likeurtje is ook de kleding voorzien van Molukse elementen. Mijn tour, dit is een prachtige kap, een Venlose kap. Maar wat bestaat uit het kant van de kabaya's uit Ambon, van mijn oma Chichi en van Hermisi mam Ietje. Dus het is echt een en al Maluku wat hierin zit, maar het is een Venlose kap. Op dinsdag 13 februari zullen Hermie en Denise zich op het Venlose stadhuis in de Onecht verbinden. Samen dansen we in het stadhuis, zeker. En we gaan nooit meer naar huis. Als ze dat maar weten.